18 hinders binnen ontnota omkomen. Vannacht roept de reddingsactie op Neertuut. Hoe is de situatie op dit moment? Nou, zoals je misschien kent, de hinders staan er nog altijd. Op dit stuit is de brandwacht al van een oerensalf druk dwaande met het brengen van eten voor de beesten, want die hebben hartstikke zin om wat. Ja, het ziet er nou heel anders uit als het zien in Lien. Toen die ik hier op dit plak verslag van het hieste drama op het Noorderleeg. Wat ik mij vooral nog herinner wie de spanning tussen de boeren en het Frieske geer. Spanning hoe vee op tijd, binnen hele ja of nee. En die spanning had je ook altijd wel west. Die strijd tussen de natuur en de boer. Ik vind wel dat de Zeedijkse Tour die speelde ik een rol toen Tien hier verlien. Zij weer een soort van crisiscentrum. Je koest dan weer even opwarmen, je moet een bakje koffie van Aukje. En master zien, nou het zien hier letter zit er nog altijd paardenredding expositie. Het schijnt dat Gerber en Aukje er nog alle dagen druk mooi hebben. Zit je hè, om de koffie. Ja. Er is nog altijd koffie. Hoi. Hallo. Hoe is het? Ja, goed. Ja, goed. Het is koffie, hè? Nou, zeker. Ja. Maar je weet het nog als de dag van Juster vanzelf, hè? Zeker weten. Jongen. Wij praten als je gasten binnen, praten we over de hinders. Want ze vragen je altijd van, wij weten nou... Jim Bromsjurgen, hè? Wat had het Jim bracht? Toch wel meer bekendheid. Ja. Maar het had dus ook heel wat meer kennis van hinders. Maar komen er echt mensen speciaal voor? Ja, die komen echt weer speciaal voor die. Dan komen ze hier, nou hier was toch die expositie van die paardenredding. Ja, tuurlijk. Maar ik nou nog? Ja, nou nog steeds. Echt weer? Ja, echt weer. En ik verwacht ik dat het zo blijft. En wij hebben eerst wel heel vaak die lietse filmpjes verkocht. Maar daar hebben we nog maar gestopt. Maar we hadden wel boekjes van wat Mickey geschreven had. Die verkeep je Mick nog? Die verkepen we nog steeds. Ja. Het was zo'n mooi verhaal als je erop romsjuggen, omdat die hinders die stien daar in dat wetter kon geen kant uit. Nou, zeker van mensen in het Boetenland is dat wel heel fascinerend dat wij hier onder die zeespiegel wenjen. Het leger kwam er te pas om een reddingsactie op touw te zetten. Politie, brandwacht, Frieske geer, veeartsen en 50 militairen van de genie. De helpdiensten binnen vannacht manmachtig aanwezig om de hinders te evacueren. Het plan is om ze met een karre op druwende pontons te bevrijden. U kunt zeggen dat de actie van het leger mislukt is door de omstandigheid dat het water veel sneller is gezakt dan wij aanvankelijk met elkaar hadden gedacht. En dan uiteindelijk komt het toch goed dat die Amazones, maar hun eigen hinders hier er naartoe gingen en die hele kudde hinders hier weer veilig onder de dik brengt. En je kunt ervan zeggen wat je wil, je kunt er een mening hebben of net, maar dat waren prachtige beelden die ik de hele vraat toen oergien binnen. CNN nog wel, weet ik. En jullie komen uit België? Ja. Dacht ik aan de auto te zien. Ja. Op tv zeiden ze dat ze gingen redden. Ja. Ja, dat was... Is het niet ook één dat er één paard of één ruiter erachter gereden is, dat ze dan allemaal teruggekomen zijn? Nee, er waren een stuk of 4 die liepen erheen en toen waren ze er bijna. En dan hoorden ze elkaar henneken en toen riepen ze erheen. We waren toevallig in de buurt. 10 jaar geleden waren we hier ook. En toen hebben we al die paarden zien staan in het midden van het water. Toen dachten we, oh, wat is dit voor spektakel? En toen zagen we het 's avonds in ons huisje op de tv. En sindsdien komen we vrijwel elk jaar terug. En dan zeggen we, hier waren de paarden. En had je nou nog mensen komen en die hebben het erover, neem je die ook maar aan de boppen? Die neem ik ook wel vaak maar de boppen, maar ik wil vaak een tochtje met de wijn en dan... Terug het gebied? Ja, en even tot het gebied heen en dan willen we daar bij dat stuk allemaal even staan. En dan kun je daar wel even zien waar het weer. Maar ja, soms denk ik wel dat ze nog een dobber die dichterbij zit, dan denken ze dat het is, maar dat denk ik van voort, maar dat is maar leeuwen. Zie je? Als je daarin vrij. Oh ja, wat een prachtig beest. Ja. En waarom hebben die toen gekocht? Nou, die stiet op die foto en die dacht van, als die foto dezelfde camera wint, dan wint vrij vast ik nog wel wat. Dat hebben we hem gekocht en af en toe die worden komt, maar ja, we zijn er toch hartstikke wijd mee, want ja, hij doet het,
Iedereen was mooi op een foto. Ja, hè? Ja, alle keer wel bijzonder, ja. En hij is hartstikke braaf. Nog een stukje. Oeh, wel grut. Ja, ze is echt grut en ze is erg smarig. Maar goed, ze rennen alle dagen boeten bij ons. En vrije ek. Haar dochter rent je rek. En ja, ze vindt het... het is gewoon vrijheid, blijheid. Ze mij haar oude dijen uitzetten. En ja, dan ben we als mensen even een kiekje van haar meidje. Nou, kan ik me indenken dat de mensen binnen die thuis denken van... En toch profiteren ze er wel mooi van, daar op de Zeedijkse Tour. Ja, dat kan je wel denken, maar ik moet zeggen van, het gebeurde hier. Wij konden er ook niet aan dat we spaard kwamen. Het was zo. Het lieken ze bij de Zeedijkse Tour nog wel aardig om een soort van jubileum te dwan uit het zien in is. Nou, de gemeente het zijn, wat je willen, prima, maar wij werken daar net hoe mooi, wij jou daar geen geld voor. En dan kun je misschien concluderen dat ik zien hier letter die sfeer net zo is dat je hier maar een jubileum bij stilstaan. Laat het misschien toch nog wat gevoelig hier en daar.